The Holocene has been one of the most stable periods in our planet's great history. En toen kwam de mens. Hallo allemaal, mijn naam is Boudewijn, achter de camera staat Elmer en jij kijkt weer in een nieuwe aflevering van Duurzame Dingen. Die natuur die zich de afgelopen duizenden jaren heeft ontwikkeld, maken wij nu goed gebruik van. En zoals jullie waarschijnlijk wel al weten, doen we dat niet altijd op de meest verantwoordelijke en duurzame manier. Een goed voorbeeld hiervan is de manier waarop we op dit moment ons voedsel produceren. En aangezien ik eten best wel lekker vind en ik over 20 jaar graag ook nog zou willen kunnen eten, gaan we in deze aflevering kijken naar een manier om toch voedsel te produceren zonder al te veel impact op die natuur te maken. Nou, we zijn namelijk langs geweest bij Ruud en Merel en zij hebben een voedselbos in Sint-Mies-Gestel. In deze aflevering gaan we in op wat een voedselbos is, welke voordelen het heeft ten opzichte van traditionele landbouw en welke uitdagingen we nog moeten overkomen om dit systeem uiteindelijk op grote schaal toe te kunnen passen. Laten we beginnen. Nou, we zijn nu dus in Sint-Mies-Gestel en we gaan langs bij Ruud en Merel die Den Foodbos hebben overgenomen. En het is een voedselbos en ik ben eigenlijk wel benieuwd wat ze daar doen, dus laten we een kijkje nemen. Hey, hallo. Hallo. Welkom. Nog geen hand? Nee. Maar een elleboog. Hoi. Hoi, Ruud. Hoi. Nou, we zijn dus bij jullie voedselbos. Ja, ons voedselbos in Sint-Mies-Gestel aan het Volmeer. Ja, leuk, vet. Ja. Oké, zullen we een kijkje nemen? Ja, laten we dat doen. Dan gaan we naar binnen. En wat is nou het speciale aan het voedselbos eigenlijk? Nou, dat eigenlijk alles hier bedacht is om iets voor de mens te doen. En wat is nou het verschil ten opzichte van traditionele landbouw? Waarom zou je voor dit systeem kiezen in plaats van gewoon een veld vol met gewassen? Nou, het idee is dat we hierin niet spuiten. Dus we gebruiken geen pesticiden. Dus dat is één heel groot voordeel ten opzichte van traditionele landbouw. We spuiten niet, het moet zichzelf kunnen redden. Dus eigenlijk hoeven we geen water te geven. En nou zien wij dat we in de eerste jaren natuurlijk met klein plantgoed wel moeten helpen om het aan te laten slaan. Zeker met de droge zomers van de afgelopen jaren. Maar in principe, na een jaar of 3 is een voedselbos zelfredzaam. En hoeven we er eigenlijk als beheerder weinig aan te doen, anders dan oogsten en ja, hier en daar natuurlijk wat snoeien. Nou, dit is een van de grote voordelen van een voedselbos. Het is zelfredzaam. Het heeft eigenlijk veel minder zorg nodig dan dat traditionele landbouw dat nodig heeft. En dit komt omdat in een voedselbos diversiteit aan planten staat. Dit staat in groot contrast met de manier waarop we op dit moment ons voedsel verbouwen. Daar hebben we bijvoorbeeld een heel veld vol staan met bijvoorbeeld alleen maar mais. En als één zo'n maisplant nou ziek wordt, zal die heel makkelijk die ziekte overspreiden naar andere maisplanten. En daarom gebruiken ze bij traditionele landbouw pesticiden. Nou, omdat je dus in een voedselbos verschillende soorten planten hebt, mocht er één ziek worden, dan zal die alleen maar één type plant besmetten. Maar dan heb je nog al die andere planten die niet ziek zijn, die je vervolgens nog gewoon kunt eten. Nou, en om deze reden hoef je bij een voedselbos geen pesticiden te spuiten. Omdat je altijd nog zeg maar, een backup hebt van andere planten die je dan alsnog zou kunnen eten. Ik las ook ergens dat je hebt zeg maar, planten die productie geven en als het ware planten die ondersteunend zijn aan de productieplanten. Ja. Is dat hier ook? Ja. Okay. Want dit is bijvoorbeeld een berkenboom die hier zo staat. Ja, een berk komt niks aan wat wij kunnen eten, maar een berk is wel ook een pionierplant, dus die groeit heel snel. Dus die geeft schaduw en dat is dus ondersteunend aan de rest wat er staat. En dat is dus ook de reden dat een voedselbos veel meer productie gaat hebben uiteindelijk dan een traditionele landbouw. Omdat je gebruik maakt van dat lagensysteem. Dus de traditionele landbouw heeft maar 1 laag en hier heb je dus 7 lagen waar je zeg maar, een product als het ware uit zou kunnen halen. Layers! Dus je laat eigenlijk de natuur zijn gang gaan en omdat je dat doet heb je eigenlijk een veel grotere oppervlakte waar je
bomen en planten kunt laten groeien waar je uiteindelijk weer producten vandaan kunt halen. Ja. Ja. Plus het is goed voor de biodiversiteit, plus het is goed voor waterretentie eigenlijk, want het is één grote spons. Dus het is ook veel fijner als we dadelijk met de klimaatverandering echte pieken krijgen in regen. Dan zal het niet zo snel overstromen of wateroverlast hebben, want hij zuigt eigenlijk alles op. Hoe zorgt een voedselbos eigenlijk voor dat het water niet weggaat? Nou, dat proberen we te creëren door al die verschillende lagen. Dus eigenlijk elke laag houdt zijn eigen vocht vast. Dus ja, tussen bijvoorbeeld alleen maar grasland, ja, daar blijft wel wat vocht tussen hangen. Maar het is ook heel snel weg. En we hebben al die lagen, dus verschillende lagen met schaduw. En altijd die grond bedekt houden, want gewoon een kale zandgrond, ja, als daar een middagje de zon op staat, ja, is hij zwart. Dus al het licht wordt natuurlijk, alle warmte wordt erin opgeslagen. Dus dat water is meteen weg. En hier, je ziet bijna nergens kale grond. Dus voordat die bodem zo ver opwarmt dat het water gaat verdampen, dat duurt veel langer. En dan hebben we nog die organische massa in de bodem zitten die als spons werkt. Dus die al van nature veel meer water vasthoudt. Dus het water wat verdampt, kan het voedselbos ook wel hebben. Ja. Want er zit veel meer water in. Kijk, en nog een van de grootste voordelen van een voedselbos is dat het droogte voorkomt. Het is eigenlijk veel beter in het opslaan van water. En om dit goed uit te leggen geef ik eerst even het woord over aan mijn collega Rob. Er is sprake van droogte als er meer water verdwijnt dan dat er valt. Stel je voor in de zomer, bij een weekje mooi zonnig en warm weer, dan wordt het gras al geel. Het is droog. Duurt die periode met mooi warm weer nog veel langer, dan kan bijvoorbeeld ook het grondwaterpeil gaan dwalen. Hoe langer die mooie warme periode duurt, hoe groter de problemen zullen worden. De mate van droogte kan van plek tot plek ontzettend verschillen. Het heeft te maken met de begroeiing, bomen of gras. Nou, kijk, die begroeiing waar Rob het over heeft, dat is best wel een belangrijke. Begroeiing zorgt er namelijk voor dat er in normale situaties een humuslaag ontstaat. Bij traditionele landbouw voorkomen we dat op dit moment, omdat we elk jaar tijdens het oogsten met de machine al die planten weghalen. Bij een voedselbos laten ze de planten tijdens het oogsten gewoon staan. En daarom kan er wel zo'n gezonde bodem ontstaan. En wanneer er een gezonde bodem ontstaat, en zo'n humuslaag heet dat, kan water heel goed worden vastgehouden in die bodem. En daarom is alle regen die valt bij een voedselbos voldoende om uiteindelijk die planten van water te voorzien. Dit is wel zeg maar Ja, dat is cool. Ja. En toch zit er wel vocht in plaats van als je dit boven ziet, kijk, dit is gewoon stof. Zie duurzaam bosouwen. Hey, maar Ruud, wat was nou eigenlijk jullie idee toen jullie dit voedselbos hadden overgenomen en Floria zijn begonnen? Nou ja, het idee was eigenlijk om dichter bij huis betere producten te telen, zonder pesticiden, zonder al te veel water te moeten geven en ook nog eens iets met de natuur te doen. Dus beter zijn en beter omgaan met de natuur, want ja, we zien allemaal de klimaatverandering dichterbij komen met de hete zomers. En we willen toch ook ons steentje bijdragen met een duurzaam bedrijf. Nou ja, en daarin vallen voedselbossen natuurlijk als een mooi iets. Maar we willen ook andere mensen erbij helpen. Eventueel met subsidies, want die zijn er genoeg. Zodat iedereen eigenlijk een stukje natuur kan creëren in hun tuin. En tegelijkertijd vinden we het ook heel erg leuk om te kijken of dat we voedselbossen rendabel kunnen maken. Of dat we daar echt, of dat het vervangend kan zijn voor de landbouw. Dus daar zijn we nu wel echt samen aan het kijken. En daaruit is eigenlijk Floria ontstaan. En zijn we ook bij Voedbos terechtgekomen. Oké, nou dan zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering. Allereerst wil ik Ruud en Merel nog even ontzettend bedanken dat we langs mochten komen. Lijkt je zelf nou ook leuk om een bezoekje te brengen aan het voedselbos Sint-Niels-Gestel? Er staan hele contactgegevens en dan kun je met hun een afspraak inplannen. Nou, dan hebben we een hele hoop voordelen van een voedselbos besproken, maar dit systeem is natuurlijk nog niet perfect. En er zijn er een aantal dingen die we moeten oplossen voordat we dit op grotere schaal kunnen gaan toepassen. Een van de dingen die we moeten zien op te lossen is de manier hoe wij uiteindelijk een voedselbos gaan oogsten.
Want op dit moment zijn er geen machines in staat de planten te laten staan, maar toch de vruchten te oogsten. En dat willen we wel hebben bij Voedselbos, dus daar moeten we eerst een oplossing voor zien te vinden. Verder missen we op dit moment nog behoorlijk wat kennis en kunde rondom voedselbossen. Omdat het allemaal zo nieuw is, weten we nog niet precies hoeveel het gaat opleveren. En we weten ook niet wat de beste indeling is van een voedselbos. Nou, hier moeten we eerst achter zien te komen voordat we uiteindelijk dit op grotere schaal kunnen gaan toepassen. Toch denk ik wel dat het slim is om onze tijd en energie hierin te steken. Want als je kijkt naar de huidige manier van landbouw, verbruikt dat gewoon ontzettend veel water. En als je dan ook nog bedenkt dat een heel groot deel van het water uiteindelijk gewoon de lucht in verdampt, is dat gewoon ontzettend zonde. Al helemaal als je bedenkt dat er alleen maar meer droogte in Nederland gaat komen en dat uiteindelijk water steeds waardevoller wordt. Nou, dit was aflevering 3 van Duurzame Dingen. Vond je het leuk? Laat het vooral even weten. Als je vragen of opmerkingen hebt, laat ze achter in de reacties. En abonneer als je meer van dit video's wilt zien. Jo, later!